Welkom bij een nieuwe Thales Nederlands. Vandaag een aflevering over verkleinwoorden. Wat zijn verkleinwoorden? In het woord verkleinwoorden zit het woordje klein. We gaan dus van woorden een kleinere vorm maken. Het doel van verkleinwoorden is iets klein maken, iets liever maken, poes of poesje. Bij poesje hebben wij een heel ander beeld dan bij poes. Een poesje is liever. We kunnen iets minder erg maken. Een prikje bij de dokter klinkt minder erg dan een prik. Of we kunnen iets spottend maken. Verkleinwoorden kun je herkennen aan een uitgang van een woord. Als er achter een woord je, tje, pje, kje of utje staat, dan is dat een verkleinwoord. We gaan aan de hand van een aantal voorbeelden laten zien hoe dat werkt. We beginnen met utje. Als een woord eindigt op een L, een M, een N of NG en er staat een korte klank, maar geen schwa, dan komt er etje achter. Als je niet meer weet wat een schwa is, dan kun je hier het filmpje terugkijken. Een aantal voorbeelden. Het woord bom wordt bommetje. Let op, er is een letter tussen gekomen, de M, omdat er anders geen bom meer staat, maar bommetje. Door de extra M blijft de korte klank een korte klank. Spel, spelletje. Ook hier is er een extra letter bijgekomen, de letter L, omdat er anders spelletje zou staan. En dat is fout. Kring wordt kringetje. En kar wordt karretje. Ook hier weer met een extra tussenletter. Dan gaan we kijken naar de verkleinwoorden die eindigen op pje. Dit gebeurt als een woord eindigt op een M en daarvoor afgaand een lange klank, of een woord eindigt op hlm of hrm. Dan wordt pje toegevoegd. Een aantal voorbeelden. Bezem wordt bezempje. Film wordt filmpje. Worm wordt wormpje. En riem wordt riempje. Dan gaan we nu kijken naar de verkleinwoorden die eindigen op je. Dit gebeurt als een woord eindigt op de letter P, T, K, D, S of F. Bij al die letters wordt altijd je toegevoegd. Daar komen weer de voorbeelden. Pop, popje. Bak, bakje. Stad, stadje. Neus, neusje. Dan hebben we nog de verkleinwoorden die eindigen op kje. Als een woord meer dan één lettergreep heeft en eindigt op ing,
en de klemtoon ligt op de lettergreep voor de ing. Dan wordt kje toegevoegd. Bestelling. Bestellingkje. Je ziet hier de letter G in het rood. Die letter G die valt weg. Als ing een verkleinwoordje wordt en het wordt inkje, dan vervalt de letter G. Ketting, kettingje. Haring, haringje. Woning, woningje. Dan als laatste hebben we de verkleinwoorden die eindigen op tje. Dit komt voor als een woord eindigt op de letter N, L of R. En voorafgegaan wordt door een lange klank of een schwa. Banaan, banaantje. Tuin, tuintje. Lepel, lepeltje. Auto, autootje. Let op bij autootje. Hier komt weer een extra letter. Dat komt omdat anders de lange klank van auto een korte klank zou worden. Zonder extra o zou er autootje staan. En dat klinkt niet. Dan heb ik nog een aantal tips. Als je twijfelt, is het vaak je of tje. Dat zijn de meeste gevallen. Om dit te leren kun je het beste veel lezen, veel luisteren en proberen Nederlands te gaan praten. Dan gaan mensen je vanzelf corrigeren. Ik hoop dat jullie weer wat geleerd hebben. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet op het duimpje te klikken. En tot de volgende les.